Ballen op de N31 bij Haas. Daar kwam van de morgen een tankauto en een vrachtauto met ballen met elkaar in botsing. De vrachtauto ging stikken en zo kwam een pad van de ballen op het dik te lonen. De hele morgen was het verkeer omrieden. Op een gedik ben vannacht explosieven ta ontploffing brocht die het vonden bij een pinautomaat. Omwenners moesten daarom haar huis uit. De nacht ervoor hien het treie malje bezocht de pinautomaat op te blazen. De man ben nog heel tijd net voen. De FNP wil dat de regio Ljouwert een Frieske melding krijgt op de sociale netwerksite LinkedIn. Dat is van belang voor de culturele haardstad, de identiteit van de regio, toerisme en de positie van Ljouwert. Nu komt er bij het wemplak van Frieske deelnemers on LinkedIn automatisch te staan Groningen area of Almere area. Sportclub Cambuur had juist het thuisverlen van Veendam. Cambuur kwam eerst op voorsprong, maar daarna ging het mis. Cambuur kreeg een rode kaart en daarvan kon Veendam profiteren. Het waard 3-1 voor de Greenslanders. Jong en vannacht bewolkt. Het is 2-3 graden boven nul. Morgen zinnen wat meer bewolking en het wordt om de 12 graden hinnen.